Deze nieuwsuitzending die gaat over Sun Tzu. Ik heb het er eerder over gehad. Maar ik denk van kom, ik doe eventjes een volledige uitzending aan Sun Tzu. Een kwestie van marketing, hè? Je moet de juiste termen in de zoekmachine stoppen. En ik denk Sun Tzu, dat is hem wel. Ik doe mijn asbak iets dichterbij. Als ik dan... Ja, dit is beter. Voor het beeld. Sun Tzu was een jezuïet. Of jezuïtisch bestuurd. Het was een moordenaar. Sun Tzu heeft 2 vrouwen laten vermoorden omdat ze zaten te grinniken. Ja, dat moet je bij Sun Tzu niet doen. Geen geintjes lopen maken als de generaal aan het woord is. Goed verhaal, hè? Hey, van die jezuïeten kan je van alles zeggen, maar ze hebben wel de goede verhalen. Een goede... Ja, hoe jij ervoor staat. Dus je moet je vrouw moet je duidelijk maken dat als jij 1 keer op de trom slaat... dan moet ze naar links draaien of naar rechts. Dat doet er helemaal geen donder toe. De afspraak van dat moment. En als je 2 keer op de trom slaat, dan moet je precies de andere kant... Ja, dus niet naar links, maar dan moet je naar rechts. Of niet naar rechts, maar dan moet je naar links. En als je 3 keer op de trom slaat, 1, 2, 3, dan staan we allemaal achterstevoren. Ja, het zou de hemel op aarde zijn, hè? Dat wij met onze vrouwen, dat we een trommeltje hadden en gewoon zo pop, naar links draaien. En dan pop, pop, naar rechts draaien. En dan pop, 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 achterstevoren staan. En dan kijken ze je weer aan, hè? Want als je 2 keer... Je gaat 1 keer naar rechts en dan ga je naar links. En dan doe je achterstevoren. Dus dan staat iemand achterstevoren. Maar je kan ook iemand eerst naar de andere kant laten draaien. En hoe gaat dat dan weer? Ja, als je dan 2 keer op de trom slaat... Dus 2 keer 1 keer op de trom slaat. Dus bij de eerste keer gaan ze naar rechts. En dan doe je nog een keer, boom. En dan gaan ze dus... Ja, dan staan ze achterstevoren. En dan doe je boom, boom, boom. En dan kijkt iedereen je weer aan. Het is best een makkelijk spel, hoor. Niet zo moeilijk voor een vrouw. In de tijden van Sun Tzu. Tegenwoordig schijnen vrouwen het veel moeilijker te hebben. Maar... Ik weet niet waarom. Hey, die katholieken, die jezuïeten, die doen heel makkelijk over vrouwen. Je moet er gewoon een stuk textiel overheen donderen en voor de rest met een minirok over straat. Vrouwen textiel bewust maken. Verschillende soorten onderbroeken. Stringslips. Maar het helpt niet echt qua dominantie. Dus als jij een man bent en je hebt een vrouw en je wil graag zoals Sun Tzu, want jij bent generaal, we gaan aanvallen, we hebben een oorlog te winnen, dat wordt geen geintje, meisje. Je moet wel precies doen wat ik zeg. En anders redden we het niet. Ja, Sun Tzu was er heel goed in. Die 2 vrouwen die zaten te grinniken, die heeft hij laten onthoofden. Sun Tzu is een moordenaar. Kill the bitches. En wat houden we over? Nou, gaan we het nog een keer doen. 1 keer op de trom is naar links draaien. 2 keer op de trom is naar rechts draaien. Ja? Dus als je 1 hoort, dan ga je dus naar links. Dan hoor je 2, dan sta je mij weer aan te kijken. Mag ik hopen? 3 keer op de trom is achterstevoren draaien.
Ja, was het maar zo. Ja. Ik sprak een man laatst, Jeroen heet hij, maar iedereen heet Jeroen, dus weet jij veel wie die Jeroen was. Nou, Jeroen, ik zal het een beetje verklappen, maar Jeroen kan schaken. En dan bedoel ik serieus. En de laatste keer dat ik tegen hem geschaakt heb, was het remise. Ja, het was 1-1. En hij stelde voor om te stoppen, want het leek hem remise. En het is mooi om te stoppen bij de remise. Maar hij heeft gezeik. Met een vrouw. Ja, ik had echt met hem te doen. Maar die avond daarvoor had hij tegen mij verteld van ja, ik heb een huis, ik heb een baan of whatever. Hij heeft geld of een uitkering. Hij heeft een netjes huis. Maar hij zei, ik vind het zo kut om 's morgens in mijn eentje wakker te worden. En ik hou van koffie. Maar dan drink ik koffie in mijn eentje. Dat wil ik helemaal niet. Ik wil samen met iemand koffie drinken. En dan moest het ook een vrouw zijn. Ja, je kan ook kiezen voor de homo-dinges. En dan denk je, nou, dan neem ik gewoon een kamergenoot. Maar dat wil hij niet. Ja, dat begrijp ik ook wel. Ik ook niet. Ja, was lastig voor hem. En toen keek hij mij glimlachend aan. En hij zei, de titel, het is een titel van een film. En die heet The Stepford Wives. Die moet je kijken. Nou, hoe krijg je die bitches eronder? Onmogelijk. Zeg ik. En toch is het zo dat die Stepford Wives. Ken je die film? Ik raad allemaal door, hè? Maar de Stepford Wives. Dat is een horror movie. En wat blijkt nou? Al die vrouwen die krijgen een pillenprogramma. Zomaar chemicaliën moeten erin. Hormooncorrectie, denk ik dan. En die gaan zich vanzelf gedragen zoals jij wil dat jouw vrouw zich gedraagt. Zedig gekleed over straat. Alle boodschappen doen. Het huis schoonhouden. En als meneer thuis komt, dan krijgt hij te eten. Zijn stinkende sokken die worden van zijn voeten gehaald. En blablabla. En dan zegt hij van ik heb zin in seks. En dan zegt die vrouw, ja waarom niet? Ik ben toch je vrouw. Ja, dat is een heel gedoe tegenwoordig. En toen Jeroen begon over die film The Stepford Wives, volgens mij had hij toen tranen in zijn ogen, hoor. Dus ik begreep de grap. Het is echt om te janken. Wat vinden jullie van mijn hairdo? Is wel beter, hè? Ik heb nou weer afgeshorterd. Die andere vond ik ook wel. Ik heb mijn wenkbrauwen laten staan. Dan lijk ik een beetje op Albert Einstein. Dan lift ik een beetje mee op zijn succes. Albert Einstein had beter haar dan ik, maar voor de rest was het een. Als je een nieuwe IQ-meting doet, waarbij alleen mensen met een IQ boven de 130 mee mogen doen. Dan zit Albert Einstein op een IQ van 10. Vergeleken met mij. Het is een mooi nummer van Jonathan Richman en de Modern Lovers. En dat heet Pablo Picasso. En het thema is Pablo Picasso was not an ace asshole. Nee, maar Einstein wel. Ja, maar Albert Einstein die had echt een veel mooier appartement dan jij. En beter haar. Ja.
Maar hij kon die bitches er ook niet onder krijgen. Hoi. Homo dat hij was. En wie wel? Wie is bereid om net als Sun Tzu gewoon... Sorry dat ik gewoon zei. Die normaal gesproken de koppen afhakt van vrouwen. Dat zou een hoop schelen hoor. Heel veel mannen, zoals sukkels, zoals ik... Die geven de vrouw de vrije teugel. Nee, maar daar word je blij van. Denk je dat ze dankbaar is voor die vrije teugel? Nee, even. Dan loopt ze teven en die lopen gelijk op een andere kerel af. Want ik mag vannacht, ja, mag ik net zo lang wegblijven als dat ik wil. Want mijn man, die is met mij getrouwd, dus die zit aan me vast. En ik krijg de voogdij over het kind als hij vervelend gaat doen. En vanavond wil ik een beetje opgerekt worden. In mijn kutje. Ja, hoe krijg je die bitches onder controle? Ja, Sun Tzu zei, dit ging om een harem, hè? Dan heb je 40 vrouwen of zo. En dan vermoord je 2 van de 40. En de rest, joh, als je op de trom slaat, dan draaien ze gelijk naar links. En als je 2 keer op de trom slaat, dan draaien ze gelijk naar rechts. En dan 3 keer op de trom, dan staan ze achterstevoren. Maar die vrezen ook voor hun leven. Hè? En nu de rest van die bitches nog. Het is niet te doen hoor. Behalve dan die... En die zijn Joods of christelijk of allebei. Ja, die zijn zo onbenaderbaar. Het enige dat ons rest, dat zijn al die stoepteven. Ik wil leuke dingen doen. Ik wil leuke dingen doen. Ik wil leuke dingen doen. En ik verval niet in herhaling, want ik wil leuke dingen doen. Ik ken het verhaal van een man en die heette Harm. En dat mag ik gewoon zeggen, want bijna iedereen heet Harm. En hij werkte voor het ministerie van Landbouw, maar daar heeft hij ontslag genomen, want hij wilde meer met sport gaan doen en met kinderen werken en dan met kinderen gaan sporten. En zo'n soort man. Zo'n super saaie man. En die had een koophuis in Doorwerth. Aan de rand van het bos. Een loeris van een achtertuin. Een voortuin op het zuiden. Een lekkere grote keuken. Een woonkamer met kussens op de vloer en een bank. Ja, kortom, alles voor elkaar. Hè? En die vrouw van hem. Oh, man. Ja, moet ik dit verhaal wel vertellen? Want anders worden jullie dus straks helemaal depressief. Hè? En heb ik dat weer op mijn geweten. Ja, die vrouw die wilde kunstenaar zijn... Een marktgevoel had ze niet. Zij wilde dat zijn. Die kunstenaar. Maar ze had geen baan. Want ja, wie zit er te wachten op iemand die een kunstenaar wil zijn? En haar vorm van kunst was... Ja, meerdere technieken. Dan heb je... Een soort van, hoe maken ze dat van? Een spandoek heet dat dan. En dan ga je oplopen, kliederen met een penseel. Gewoon precies wat mijn dochter ook deed. Maar dat was omdat ik dat haar opdroeg. Omdat ik erop sta dat zij die fijne motoriek leert. Niet dat gebibber. Dus in ontspanning gaat men schilderen. Heel rustig. Maar dat is voor kinderen. Ja, kom op.
En beelden, als je die wil verkopen, ja, die zijn voor de markt. Maar wat wil de markt? En die vrouw, haar, wat ik het meest indrukwekkende vond, omdat het echt walgelijk was. Ik denk, nou, hier moet ik echt van kotsen. En wat had mevrouw gedaan? Ja, die was naar een van de schiereilanden gegaan. Texel of zo. Ik weet weer, TV-tas. Dus Texel, Terschelling. TV, nee, Texel. Vlieland, Terschelling. Hoe zat het ook weer in elkaar? TV-tas is dat. Texel, Vlieland, Terschelling, Ameland, Schiermonnikoog. Nou, ergens daar. Of het was op het strand nog goedkoper dichtbij. Bij Bloemendaal. Nee, ja. Daarboven, bij Parnassus. En dan vond ze een kadaver. Van een vogel. En dan heeft ze dat kadaver heeft ze meegenomen. En dat heeft ze opgelijmd op een stuk textiel. Daar heeft ze omheen gekladderd. Oh nee, van tevoren had ze lopen kladderen met de kleuren bruin. En wat daarbij hoort. Bruin, oker, whatever. Dat kadaver had ze erin geplakt. En met een zwarte inkt of een zwarte verf een gedicht geschreven over de vergankelijkheid van het leven. Halleluja, prijs de Heer. En wat moet dat kosten? Krijgen wij 10 werkjes van jou per week van dode vogels? Ja, maar zo'n vrouw die bedoelt dat. Wat? Bedoelt dat? Wat heeft het voor zin? Dat je vrouw, die ga je betalen. Ja, die vrouwen moet je de godganse tijd onderhouden. Of ze krijgen geld van de overheid. En deze mevrouw, die heet Annemiek. Dat mag je best weten. Iedereen heet Annemiek. Dus dat is geen persoonlijke dinges BSN-nummer. Want dat ken ik van haar niet. Maar ik weet wel dat het een kuthomo is. In de slechte zin van het woord. Hoe krijg je die vrouwen eronder? Ik weet het niet. In de Koran staat, je moet ze elke dag slaan. Ja, aan de ene kant is dat mooie spierballenwerk van, ah, ik moet wel oefenen en ik ga mijn vrouw slaan en dan krijg ik lekkere grote spierballen. Misschien is dat het positieve. Maar gedragen die bitches zich? Ja, voor 2% wel. En de rest is echt niet te harde. Stelletje. En dan moet je maar aan wennen dat je 's morgens wakker wordt. Er ligt niemand naast je in bed en de koffie is op. Ja. Dan sta je op zonder koffie. Hoef je ook niet samen koffie te drinken. En dan eet je een gedroogde pruim. Ik vrees met grote vrezen dat mijn dochter ook niet te harde is. Want ik heb die verhalen al gehoord van haar toenmalige vriend. Dat ik dacht van, oh nee. Wat vertel je me nou? Wat heeft ze nou weer uitgefroten? Het was een dag, het was een dinsdag. En ik zou volgens de... Ja, die dochter van mij, die heeft ook zo'n heerlijke moedervrouw. En die wilde die scheiding. En dan mag ik... Vroeger mocht ik 4 dagen in de week zorgen voor het warm eten van mijn kind. Nou, dat vond die stoepmoeder natuurlijk niet goed. Maar ja, want ik kan zelf niet koken. Maar wel heel erg eco, doe ik zelf veel aan. En dan haal ik ook van die blaadjes van de Albert Heijn. En er staat een recept in. En dat kook ik dan. En ja, daarna heb je dan de papieren afval. Maar dat... wat doe ik er ook weer mee? Ja, dat ga ik aan de weg zetten en dan wordt het afgevoerd, dus ik ben eco.
Nee, maar die bitch kan niet koken. Ik zeg het maar even tegen jullie als vrolijkheid, hoor. Ik heb het over Sun Tzu. En die wist hoe je met vrouwen om moest gaan. Gewoon een kop eraf. Want jullie kunnen niet koken. Homo's. Kut homo's, had ik moeten zeggen. Sorry voor de excuses. Mijn dochter, die heb ik Ayan Pedis laten maken. Dat is gelukt. Dat ging goed. Mijn dochter die kan wel koken, maar ze doet het niet. Dat was zo'n droevig verhaal. Haar moeder die had lopen brullen van ja, tussen 6 en 7 gaan we eten. Dus zorg ervoor dat je op tijd thuis bent. Nou, mijn dochter is dan, die heb ik dus moreel opgevoed. Nou, die is om 5:30 thuis. En dan doe je je jas uit en je tas af en whatever, een beetje opfrissen. Zo. Een hand door je haar heen. En geen moeder, hè? Nee, want zo zijn jullie. Wij zijn vergeten jullie te Sun Tzu'en, snap je? En dan komt die moeder niet. En om 8:00 was die moeder er nog steeds niet. Ja, het is een ononthoofde vrouw. Ja, daar krijg je dat soort problemen mee, hè? En mijn dochter had in die tijden fel op mij. Van ja, tussen 6 en 7 eten is wel tussen 6 en 7 eten. En dan kreeg ze om, weet ik veel, dan zei ik om 6:45 tegen haar. De macaroni is klaar en het wordt 7:10. En dan nog een beetje chagrijnig lopen doen. Waar is Sun Tzu? En dan vertelde mijn kind dat ze om 7:45 zoveel honger kreeg dat ze naar de keuken gegaan is en heeft de koelkast open gedaan. En wat heeft ze gegeten? Ja, pasta met pesto. En dan kan ik tegen mijn kind een hele preek gaan houden dat pasta met pesto, dat is geen avondeten. Ja, weet zij wel. Al die vrouwen afslachten. Dat soort vrouwen dus, die niet kunnen koken. Alle vrouwen moeten op kookles. Vroeger was dat een gebruik in Nederland. Dat de meisjes, die gingen naar de huishoudschool en die konden het hele kookboek van Wanneer, dat konden ze van A tot en met Z koken. Maar dat zijn jullie dat helemaal kwijt. Oh, ik wil leuke dingen doen en er hoort niet dat koken bij. Jezus. En die Annemiek, die zei dus tegen Harm, arme Harm. Van ja, ik wil kunstenaar zijn en daar heb ik geld voor nodig. Nou, zei Harm, je hebt toch een uitkering? En jij draagt zoveel bij aan de algemene kosten. Ah. Harm ging elke ochtend om 7:00 de deur uit om op tijd te zijn bij het ministerie van Landbouw op een baan die hij uiteindelijk te saai vond. En hij dacht van ik ga nu lekker sporten met kinderen. En dan vroeg opstaan natuurlijk. Harm dronk geen alcohol. Harm rookte geen tabak. Harm rookte geen wiet. En zij vond het tijd dat Harm wat extra over de brug zou komen, zodat zij verf kon kopen voor haar nieuwe schilderij. Loose cannons op zijn Engels.
Een los kanon. Het is leuk, zo'n los kanon, als je een zomerbriesje hebt en het schipje gaat lekker vooruit. Allemaal in evenwicht, hè? Maar als het begint te stormen en je hebt een los kanon, dan gaat je hele schip naar de kloten. Ik zeg het maar gewoon. Je kan ze beter afmaken, hoor. Want storm is er. Ja, maar Perry, nu klink jij als een onheilsprofeet. Nee, een profeet vertelt iets over de toekomst. En ik zeg dat je nu dat hebt. En vrouwen zijn oftewel te saai voor woorden. Of je hebt er niks aan. Wat een man nodig heeft, is een vrouw die hem dient. Dat is de deal. Dus een vrouw mag ongesteld zijn, die mag een ijsprong hebben, die mag al die... En die vrouw die dient en die vraagt aan die man, wat wil je dat ik doe? Al die vrouwen die de baas zijn, kop eraf. Als Sun Tzu met één klap op zijn trommelstraat dan slaat, dan draai jij naar links. En dan twee boom boom, dan draai jij naar rechts. En drie boom boom boom, dan ga je achterstevoren staan. Ik denk dat er veel problemen in één keer weg zijn als we alle vrouwen die op hun rug hebben gelegen met hun knieën uit elkaar voor een EU-ambtenaar of dat wat in die linie hoort, al die vrouwen de kop eraf. Jome Perry, hoe moeten we dat doen en waar vinden wij de instructie? Nou, dan ga je kijken naar Netflix. Dan ga je eens kijken die serie Pablo Emilio Escobar Gaviria. Daar leer je het wel. En je hoeft alleen maar bitches te pakken. En schiet ze voor de kop. Denk je dat EU-ambtenaren of soortgelijken het nog leuk vinden om te werken, om ons onder bedwang te houden, zonder dat ze die brunettes of blondines of roodharigen kunnen neuken? Nee, dan gaat de lol er wel van af. En dan nemen zij ontslag en wij happy, happy, happy. Heb ik nou 3 keer happy gezegd? Maar dat wordt een Armageddon. Ja, we zullen die vrouwen af moeten slachten. 1 voor 1. Dat kost geen drol. Ja, maar die EU-ambtenaren die willen graag neuken. En met wie moeten ze dan gaan neuken? Nou, dan krijgen ze gratis 2 keer per jaar een aardappel. En een, hoe heet zo'n ding, een appelboor. Ja. En glijmiddel. En dan is zo'n aardappel na een maand lang, of 6 maanden lang moet je met zo'n aardappel kunnen doen. Dus dat moet je even goed inrichten. Dat hij goed meewerkt, die aardappel over je eikel heen. En dat die juiste ribbel erin zit. En dan maken we YouTube-filmpjes hoe je een ribbel maakt aan de binnenkant van een aardappel. Dat je wel een beetje die wrijving voelt. Dat je, wel lekker. Ja, maar zo'n aardappel gaat dan wel stinken na een tijdje. Ja, daarom krijg je ook 2 keer per jaar een nieuwe aardappel. Huh? Ja, maar ik, als ik dan 1 keer begin met zo'n aardappel over mijn eikel heen te halen, dan, ja, dat is wel verslavend en ik wil eigenlijk elke week een nieuwe aardappel. Oké, dat is goed. En dan ga je betalen. Huh?
En als je niet betaalt, dan komt Mr. Potato Head. Die komt op je af. Dus wij mannen moeten weten dat die vrouwen niet deugen. Je kan beter kippen houden. Dan heb je veel minder gezeik. Want een kip zegt alleen maar tok tok. En af en toe heb je een haan. Die kan je huren. Hè. En doe je mee met de gemeenschap. Iemand heeft een haan in een buurt waar ze dat niet erg vinden. Want iedereen moet toch bij de zonsopgang opstaan. Dus, ja, je kan een wekker nemen. Of je hebt een buurman met een haan. Kukkelukkukkukkuk. Aanvallen. Dat is een goede business, hoor. Ik krijg per vrouwtjeskip 1 ei per dag of zo. Dat lijken wel muggen. Zoveel mogelijk kinderen. En het enige wat je moet doen is dat je tegen zo'n vrouwtjeskip duidelijk maakt van meisje, meisje. En jij hebt eetje, eetje. En een warme lampje, warme lampje. Toen je kleintje, kleintje was. Ja. Dus je moet een warme lamp hebben voor die kuikentjes. En that's it. En dan moet er een haan overheen. En dan krijg je kuikentjes. Als je er geen haan overheen laat gaan, ja, dan heb je eieren. Ja. Die vrouwtjeskippen moeten het idee krijgen dat het een voortbestaan is. Wat het ook is, by the way. Want een kip hier in Nederland, die kan niet in zijn eentje overleven. No way. Die is dood voordat je Abraham kan spellen. Dus de kip in Nederland heeft de mens nodig voor het voortbestaan. Snap je dit? En als vrouwen dat ook snappen, dat vrouwen bereid zijn om die kippenstront, die moet je wegharken. Dat moet opgeruimd worden en niet weggegooid. Nee, ben jij maf. De kippenstront moet in emmers. En die moet vervoerd worden naar mensen met grond. En dan groeit het allemaal weer op, hè? Een kip is begonnen als niks. Wij ook. Ik ben begonnen, jullie ook, als eicel. Dat is helemaal niks. Dat is een dingetje. Daar heb je een microscoop voor nodig om het te kunnen aanschouwen. Nou, toen hebben wij ons gevuld met allemaal moleculen. Ja, en die gaan er weer uit, of niet? En als jij een kip hebt die je goed te eten geeft, dan mag van alles zijn, hoor. Zo. Wat ze maar lekker vinden. Zo'n truc om dan kippen de slagveren uit te trekken. Want dan kunnen ze niet wegvliegen. Een kip die wegvliegt, komt niet meer terug. Het wordt die kippen wel duidelijk, hoor. Je hoeft wat mij betreft geen slagpennen. Slagpennen heet dat. Uit te trekken. Omdat vliegvermogen. Nee, helemaal niet. Je moet ze goed te eten geven. Dat is belangrijk. Dan krijg je van die dikke kippen. Een soort Boeing 747. En hier in Arnhem kan je dat doen. Geen enkel probleem. Een kip heeft een hele dikke vacht. Zo'n dikke verenstelsel heet dat. Een kip heeft het niet snel koud. En ze gaan allemaal bij elkaar zitten. En dan houden ze elkaar lekker warm.
En een warmtelamp erin als het gaat sneeuwen. Je moet wel een hok hebben waar het toch wel iets warmer is. En als de lente aanbreekt, wow, dan kan de warmtelamp die kan uit. En een eieren, joh. Oh man. En af en toe een haan erbij. Ja, maar het geeft wel geluidsoverlast. 'S Morgens om 6 uur. Ja, dat maakt er niet uit. En dan gaat die haan weer weg. En al die eieren die je krijgt, die kan je direct opeten. En als een haan is langs geweest, dan gaat het om nieuwe kuikens. Nou, die komen dan uit. En dan ga je ze seksen. En alle haantjes die gaan op vakantiekamp. Die krijgen extra lekker te eten. Er wordt een soort homo-club. En dan slachten. 99% van de mannetjeskippen die slacht je af. Ja toch? Nee. En dat moeten die vrouwen doen. Die vrouwen gaan maar kippen slachten. Waarom wij? Een kip slachten is zo makkelijk. Waarom moeten wij dat doen? Jij bent een vrouw en stel je hebt kinderen, dan wil jij een beeld scheppen van een ecologie. Daarvoor heb je kippen. En dan kan je wachten tot die oude kip door zijn poten zakt en de schimmels, je vindt hem achter het schuurtje. Want denk je dat die oude kip gaat lopen sterven in het kippenhok? Nee, ik dacht het niet. En die loopt weg. Voor de laatste keer. Nou, slacht die kip. Het is zonde als je dat niet doet. Ik zeg het maar. Ik zeg het maar. Dus alleen maar de mening van Perry Franciscus Martinez Winkel. Snap je? Doe het. Kom op. Dus als jij een vrouw bent, laat een kerel een kippenhok maken met bedrading erin. En dat moet wel iemand zijn die wat kan. Hè? Dus niet tweelingsnoer. Dat is gevaarlijk. Er moet een warme lamp in, that's it. Een infrarood lamp. Die hang je ergens op in het kippenhok en er moet een stok op zijn. En al die kippen op de stok. En als de kippen op stok gaan, dan is het tijd om naar bed te gaan. En die kippen mogen overal naartoe. En een hondeneigenaar die een van jouw kippen pakt, die gaat betalen. Wat heb je nodig voor een kippenhok? Nou, een iPhone. Als er een hond komt en die pakt een van jouw kippen, dat is best. Dan hoeft die hondeneigenaar die dag geen hondenvoer te kopen, want die heeft een van jouw kippen opgegeten. Maar die hondeneigenaar gaat wel betalen. €80. Dus dat is geld verdienen. Ik zou het doen hoor. Hier in Arnhem zijn er voldoende plekken voor. Je moet een man hebben, je moet een kippenhok bouwen. En zo moeilijk is dat niet. Het
kan je heel mooi maken met glazen ruitjes. Maar ik zou kiezen voor plastic. Een stukje folie of zo. Dan kan je controleren of alle kippen op stok zitten. Of dat er een kip mist. En dat je denkt, hey, ik mis een kip. Goed in de gaten houden of je een kip mist. En wie heeft dat gedaan? Ga je op zoek naar die kippen? Stel je hebt 10 kippen. Nou, dan zitten in de kooi, zitten in de kippenhok. Dan lopen ze vrijwillig in, hè? En dan gaan ze lekker met z'n allen tok, tok, tok op een stok zitten. Als het donker wordt. Hè? Ja. En je bent een kip kwijt. Nou, dan ga jij op zoek. Voor de grap bel je de politie. Ik ben een kip kwijt. Doe het. Het is goed. Als je geen kinderen hebt, doet het er niet zoveel toe. Maar als je kinderen hebt, maak een kip ook. Je kan hier in, bij de Intratuin in Arnhem, daar wonen, nee, sorry, daar werken. Maar daar werken van die mensen die op... Het zijn geen raketspecialisten, geen breinchirurgen. Hele goedkope zaak. Daar haal je hout. Dat is ingepregneerd met wolram. Iets met koper. Dat kan niet beschimmelen. En als je dat niet doet en je gebruikt, dan zou ik zeggen vurenhout. Maar dan moet je lakken. En die lak moet, die moet bijgewerkt worden. Want lak, dat is geinig, maar houdt het niet heel lang. Hè? En het dak, ja, dat zou ik ook doen van een of andere plaat. Even kijken wat, welk stuk hout het meeste kans tot rotting heeft. Als je een kippenhok maakt, heb je minimaal vier verticale palen nodig. En dat zou ik doen van wolram. Want als daar de rot in komt, dan zakt dat hele kippenhok opzij. Dat zou ik doen en daar dan een tekeningetje maken. Oh, en zorg voor een trapje. Dus een trapje naar buiten en dat is ook de trap naar binnen. Maar die kippen die kunnen trap lopen. En het voordeel om die bodemplaat iets te verheffen boven de koude grond is dat het een luchtlaag schept. Juist voor als het wat koeler wordt. Dat je een stukje daaronder hebt, ik zou zeggen 10 centimeter. Maar los van de grond. Daar zit de onderkant van het kippenhok. Nou, dan moet er een stok in. Ja, dat mag je zelf verzinnen. En het afdak, het dak, ja, maak het schuin. Als het gaat regenen, dat het water mooi naar beneden stroomt. En dan moet je een goot hebben. En het water, dat is voor de tuin. Of voor het eten koken, of whatever. Hemelwater heet dat. En neem je een goot van aluminium. Niks aan de hand, man. Leuk is het om het dak te beleggen met stenen. Mooie stenen. Een zwaar dak. Want als het dan gaat regenen, dan stroomt dat water langs die stenen. En heel langzaam lossen die stenen op in het water. Ja, dat is echt zo. Atoompje voor atoompje. Al die kippen zitten in het kippenhok. Lekker tok, tok, tok. En daarboven gaat het regenen, man.
En al dat water stroomt langs die kiezels. Waarom niet? Het kan ook zijn dat, want als je een mooi dak maakt, dan komt daar vanzelf groen in. Dan krijg je mos laten groeien. Die onderlaag van het dak, dat groeisel mag niet door het dak van het kippenhok heen gaan. Dus wat zullen we doen? Een plaat aluminiumfolie? Ja. Tot hier en niet verder. Nou, die bovenkant van het kippenhok. Ja, gooi het maar lekker aan. En als het gaat regenen, dan heb je dat heerlijke water. Mos en stenen. En die kippen eronder tok tok en eieren leggen. Van dit is de hemel op aarde, voor zover ik die begrijp. Dat is precies wat je moet doen. Je moet die kippen voor de gek houden. Weten die kippen veel dat ze alleen maar leven dankzij jou? Daar rekening mee houden. En je kippen, daar moet je naar kijken. Goed observeren. En een kip die oud is, die pak je op. Die neem je in je armen. En die verstijft. Die gaat in coma. Het is je eigen kip, snap je? En als jij die kip in je armen jouw huis mee inneemt, dan is het een uitverkorene in de ogen, in de gedachten van de kip, in het inzicht van de kip. En slachten. En dat doe je snel. En een kip slachten met z'n tweeën is noodzakelijk. Eentje moet het lijf in bedwang houden. En de ander de kop. En degene die de kop van de kip in bedwang houdt, die doet chop. Je moet die kip heel rustig neerleggen. En het in bedwang houden van de snavel, dat doe je heel. En dan tjok. Niet treuzelen, dat is misdadig. Wij moeten vrouwen afrekenen in de mate waarin ze wel in staat zijn om kipmeuk te eten, maar niet in staat zijn om een kip te slachten. En die laatste categorie der vrouwen, ja, wegwezen ermee. En dan kan het zijn dat dat statistisch niet goed uitpakt, maar ik denk als wij streven naar een samenleving met een dermate aantal goede vrouwen, dat we kunnen spreken over 10 kinderen per vrouw. Nou, volgens mijn rekenmachine mag dan 40%, nee, 80%. Iets ertussenin. Hebben wij niet nodig. Vrolijk, hè, was die laatste uitspraak, vind je niet? Nou, en ik ben mijn opnameknop kwijt.
Oh, hij zit daar. Ja, dan moet ik even leren. Ik stop deze opname. En dat is mooi tegen het uur aan. Jeetje, wat heb ik me netjes gedragen. Vind je niet? Nou, het afslachten der vrouwen... ik ben er voor. kill the bitches. Dat bedoel ik satirisch. Dat wordt mij heel erg kwalijk genomen. Dat ik een begrip als onthoofden... Ik zie dat ruim. Een begrip als gevaarlijk... Dat zie ik ruim. Daar kan ik niks aan doen. Want dat is het woord. En elk woord heeft een intentie. En een betekenis. Kill the bitches. Net als Sun Tzu. Wij hoeven maar een paar van die bitches te killen. En dan duidelijk te maken, net als Sun Tzu. Want zo liep het af, hè? Sun Tzu, die had een sollicitatiedinges. Een vacature. Hij mocht het hoofd worden van het leger. De generaal. En Sun Tzu was meedogenloos. Hij was een jezuïet. Of jezuïtisch geïnspireerd. Maakt mij niet uit. Dat zouden wij ook moeten zijn. Allemaal jezuïtisch geïnspireerd. De enige manier om vuur te bestrijden is met vuur. Gecontroleerd vuur, natuurlijk. Je hebt het wilde vuur en dat vuurt maar. Je hebt het gecontroleerde vuur. Daar moeten wij naartoe. En wij moeten beginnen te begrijpen dat... Dat gisteren stond er in de krant ongelofelijke onzin. En de Ex Libris prijs van vorig jaar, daar vond ik ook geen donder aan. Maar je Bijbel begrijp je niet. Hé, klootzak. Tuthola. Of ben je transgender? Dan noem ik jou kloot. Tutho. Oké, kloot. Moet je goed zeggen hoor. Kloot, tut. Even kijken. Kloot, tut. Oh, nu moeten mijn hersenen heel hard nadenken. Hoe doe je nou tut, hola en klootzak tot één woord maken? Moet je beginnen met tut. Dus tut, kloot, hola, zak. Even nadenken of deze klopt. Of moet je juist beginnen met... Kloot, tut, zak, holo, hola. Er zijn zoveel mensen die hebben helemaal geen waardering voor hun bestaan. Ik wil leuke dingen doen. Ik wil leuke dingen doen. Ja. Ga dan leuke dingen doen. Een neukend kameel. Ja, maar ik heb geen penis. Nou, oké. Dan laat je je neuken door een kameel. Wees een beetje creatief. Homo. Ik heb zo'n mooie discussie gehad met Marco Robinson over het begrip vrije wil en vrije keuze. En Marco Robinson zegt, ik heb helemaal geen vrije keuze. Nee.
Dat heeft hij wel. Maar ga mensen maar eens overtuigen van het feit dat ze een vrije keuze hebben. Dat wordt lastig, hoor. Heel veel mensen die schuilen zich weg achter het feit... ja, ik heb geen vrije keuze. En die heb je wel. Ga er weg. Ik bedoel het letterlijk. Ik begin een website en die heet auschwitz.perry7.nl. Dan mag je je inschrijven. Dan kom je heel veilig. En dan mag je elke dag werken. Dus gewoon geen werkeloosheid. Elke ochtenduur sta je daar op appel. En dan lekker aan de slag. Net als het Nederlands elftal. En aan het einde van de dag dan krijg je koolsoep. Maar dan wel veganistisch. Ik ben niet boos, daar gaat het mij niet om. Totaal onbelangrijk. Het gaat om de waarheid. Nou, strofia zou ik zeggen. En is het mijn schuld dat dit alles gebeurd is? Nee, ik ben pas in 1959 meegehaakt. En ik kan je daar eerlijk vertellen... dat het mij ettelijke jaren heeft gekost om erachter te komen wat er aan de hand is. Ja, maar Perry, jij was erg dom in die tijd. Ja, inderdaad. Maar overtuigd dom. Misschien dat dat een nieuwe frase moet zijn. Overtuigd dom. Als één woord. Dat is een wiets op zijn Duits. Denk je dat je mij kan fucken? Nee, natuurlijk niet. Homo. Nou goed, we het onderdrukking houden, het onder de duim houden van die meisjes. Dat is niet makkelijk. Regel 1 is... geen seks. Erg makkelijk. Want schatje, schatje, meisje, meisje. Jij wil wippie wippie, maar we zijn niet getrouwd. Ik weet nog helemaal niet of ik kinderen wil met jou. Dus we hebben geen seks. Ja, maar ik vind het zo lekker. Ja, dan koop je een vibrator. Maar dat kost je weer geld. Een beetje vibrator tegenwoordig. Echt een goeie. Nou man, dat gaat richting de 100 euro. En doe je dat. Maar wel dat zij heeft dan gekregen door de week een vibrator van 80 à 130 euro. Ja, ze gaat wel fucking de ramen lappen. Ja, het wordt erg lastig, hoor. Voordat wij het in de gaten krijgen. Want vooral via die internetdinges, porno, whatever... dan krijg je het idee dat het wel degelijk mogelijk is. Maar wat je niet in de gaten hebt... als jij je zit af te rukken op whatever, of op te geilen... hoe heet dat tegenwoordig? Hè? Maar die bitch, die is betaald. Ah, dat heeft geld gekost. Al die geile wijfjes ermee ophouden, eigenlijk. De beste seks die ik ooit heb gehad, dat was met een prostituee. Omdat zij zo nodig, ja. Ja, vroeger kreeg ik ervoor betaald. En tegenwoordig ja, niet meer zoveel. Maar ik wil het wel blijven doen. En kan jij niet even helpen? Zeg ik, ja, ja, natuurlijk, schatje, schatje. Wat vind je lekker dan? Maar wil ik een vrouw neuken? Eigenlijk niet.
Dat is een mooie uitspraak van Wim T. Schippers. Had hij een scène geschreven? Wim T. Schippers was de... Dat was de lachende scheerkwast. En dan had hij een jonge jongen. Echt een geweldig mooie jongen. En een heel mooi meisje in bed. En ze hadden geen seks. En dat meisje, dat was echt een hele lekkere chick. Goed gecast. Hè? En die zei alleen maar... Ja, maar heb je dan niet af en toe wel zin in seks? En die jongen zei... Ja, dat heb ik wel eens. Maar dan ruk ik mij af. En dan is het over. Heel humoristisch. En dat is het antwoord. Die vrouwen moeten aan het werk. En luisteren naar wat die mannen zeggen. Dus die man zegt... Boom, je draait naar links... Boom, boom, je draait naar rechts. Boom, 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 je draait achter tevoren. Zo moeilijk is het niet, hoor. Jullie dames. En iedereen die er niet naar wil luisteren... Ja, kop eraf. Onthoofding. Gewoon niet meer aan het woord. Dat betekent het namelijk. Want het hoofd spreekt. Of niet? Kijk je momenteel naar mijn hoofd of kijk je naar mijn anus? Ja. Dus als een vrouw zich niet gedraagt, geen spreekrecht. Dat heet onthoofding. Hartstikke fijn voor het luisteren. En de supermarkt is nog open, dus maak je geen zorgen over mij. En op zijn hamburgers zag ik tjuhuus. En dag lievers.